Maar op maandag geven we ook meteen het startsein van de week van die gemeente waar we te gast zijn. En wie kan ons daar nou meer over vertellen dan haar eigen burgemeester, Paul Mengde. Hartelijk welkom. Dankjewel. Leuk u hier op de bank te hebben. Ik wil alles weten over uw gemeente. Ja. Ik wil ook weten wie haar burgemeester is. Maar we laten u eerst een filmpje zien wat wij gemaakt hebben over Zevenum. Oh ja. When she's down and blue, and you don't understand her, no. Ja, Zevenum is een heel mooi dorp. Een heel erg leuk dorp om te wonen. Je hebt er alles en ja, meer heb ik niet nodig eigenlijk. Heel leuk, schitterend, derp, wat lekker wonen is. Blow off steam too, yeah. Just make her your world and try to live what she's been through. Take your time. Heerlijk rustig, voor de kinderen, veilig. Ja, vind ik leuk. Een leuke mama. Ik vind het prima. Wij willen het fuseren, de overheid wil fuseren. Een geweldig dorp. Ik ben blij dat de GB Horst komt. Zevenum in een notendop. Ja. En haar mensen. Herkent u wat u ziet? Ja, vooral de tevredenheid van die mensen vind ik ontzettend leuk. Dat spreekt me wel aan. Je merkt gewoon als dit soort filmpjes gemaakt worden, dat die mensen dan spontaan reageren zoals ze reageren. Dat is natuurlijk altijd heel leuk. Als ze kunnen ook beginnen te mopperen over de gemeente of over de burgemeester of wat is meer zijn, maar het gaat heel prima. Ja, dat viel wel mee. Hè? Ja. Er werd niet zoveel gemopperd. Ja. Jullie staan aan de vooravond van een herindeling. Ja. Straks januari 2010 is het zover. Ja. Daar wil ik het zo meteen over hebben. Ook wat u als visie hebt voor uw gemeente. Ja. Maar ik wil eerst weten wie u bent. En dat doen we wekelijks aan de hand van een aantal dilemma's die ik u graag wil voorleggen. Bent u er klaar voor? Ja hoor. Poker of bridge? Bridge. Auto of motor? Motor. Brabant of Limburg? Het is moeilijk. U zei bijna Brabant. Ja, ik zei bijna Brabant. Ik ben een Brabander en dat blijf ik. Maar Limburg is fantastisch om in te wonen en te leven. Dus? Limburg. Geliefd of gevreesd? Geliefd. U koos voor de motor. Bent u een motorliefhebber? Ja. Het regent nou en anders was ik met de motor gekomen. Echt waar? Ja. Een burgemeester die gewoon zo op de motor staat? Ja, dat doe ik altijd. Als het een beetje bereidbaar is, dan ga ik op de motor. Dus een beetje een stoere burgemeester? Dat moeten andere mensen vinden. Oh, wat voor motor rijdt u? Ik heb een Yamaha 900 Diversion. Neemt u mij even mee, want ik heb dus natuurlijk... 92 pk, kan ongeveer 210 km per uur. Dat rijd ik al lang niet meer, dat mag je in Nederland ook niet, dat is wel jammer. Dat zou ik ook zeggen als ik burgemeester was. Ja, ik moet wel eerlijk bekennen, toen ik hem net had, dan heb ik dat wel eens geprobeerd. Maar ik ben toch blij dat ik geen bekeuring heb gehad. Het is ook gevaarlijk om het te doen, dus ik doe het ook niet meer. Bij poker of bridge gaf u aan bridge. Maar dat is dan weer een beetje zo'n elitair kaartspel. Ja. Nou, het is wel heel moeilijk. En volgens mij zijn moeilijke dingen zeker niet alleen voor de elite. Het is een prachtig kaartspel. Het bestaat uit 2 delen, dus het bieden en het spelen. En dat is altijd heel moeilijk. Want je moet goed bieden om goed te kunnen spelen. Dus als je slecht geboden hebt, kun je niet goed spelen. Maar als je goed speelt en je hebt het bod ook goed uitgespeeld, komt er een fantastische uitslag uit. Gaat u wel eens op de motor naar het bridge? Nee, voordat ik burgemeester werd, heb ik veel gebridged. Maar daar heb ik gewoon geen tijd voor nou. Het is ook meer een denksport, hè? Ja. Terwijl poker meer bluffen is. En volgens mij moet je niet in het openbaar bestuur zitten om te bluffen, want dat schiet niet op. Ja. Brabant of Limburg? Ja, u zei het zelf al. Uw roots liggen in Brabant. Ja. U bent geboren in Eindhoven en u was ook wethouder en raadslid in Veldhoven. Ja. En dan komt u hier in Limburg terecht. Wat is volgens u het grootste verschil tussen Brabant en Limburg? Nou, ik ben van de stad naar het platteland verhuisd. Dat is al op zich al heel vreemd soms. Vond ik in het begin ook erg moeilijk. Maar B is natuurlijk toch wel de ene kant van de pil of de andere kant van de pil is best wel een groot verschil. In het begin was dat ook merkbaar. Dan moest ik ook wennen aan de cultuurverschillen die er zijn. Maar ik moet eerlijk bekennen, ik ben een fanatieke carnavalsvierder. En het eerste jaar ging ik 1 avond carnaval vieren in Zevenum. En de laatste jaren is dat 4 avonden, dan kom ik niet meer in Brabant. Dus
Oh, geweldig, helemaal ingeburgerd in de Ja. Limburgse. U zei net al aan het begin van het filmpje dat u het fijn vindt om te zien dat mensen in Zevenum zo spontaan en positief over Zevenum praten. Ook geen negatief woord over u gezegd, hè, geliefd zoals u zelf aangeeft. Wat zijn zaken die in Zevenum op dit moment spelen? Ja, voor ons de herindeling. Als gemeente en als ook de organisatie is dat heel belangrijk. Maar voor de mensen zelf, ik denk toch dat mensen heel veel bezig zijn met op dit moment de economische crisis. Dat mensen denken van wat gaat er met mijn baan gebeuren? De agrarische sector staat geweldig onder druk als het gaat over schaalvergrotingen, wat iets meer zijn. En dan hebben mensen ook wel iets te maken met herindeling, maar veel minder dan ik. Maar wat gaat er met u gebeuren straks na de herindeling? Zit u dadelijk zonder werk? Ik heb in de Limburger laten vertellen dat ik, als ik 1 januari geen andere functie heb, dan kom ik gewoon net in de WW, net als ieder ander. Maar Dus betekent dat u ook aan het solliciteren bent? Ja. Of hoe werkt dat? Nee, ik moet solliciteren om aan een baan te komen. Ik weet niet of deze uitzending lang genoeg is, maar het solliciteren voor het burgemeesterschap, dat vergt gemiddeld zo ongeveer tussen de 4 en 6 maanden. Dus dat betekent toch dat je niet zomaar even ergens burgemeester kunt worden. Ik zeg altijd collega's die zeggen dat ze gevraagd zijn of 1 keer een brief hebben geschreven. Ja, dat geloof ik niet erg. Dat want is niet volgens zo. mij is dat niet zo. Dus dat duurt echt een paar maanden voordat het... Ja. Wat gaat er dan met Zevenum gebeuren straks in januari na de herindeling? Waar kunnen de mensen naar uitkijken? Wat kunnen ze verwachten? Ik denk dat ze er naar uit kunnen kijken dat de organisatie meer geprofessionaliseerd is. Dus dat mensen weten, hier heb ik recht op en u weet dat u mij fatsoenlijk moet behandelen. Dus de dienstverlening verbetert. Wat verandert is natuurlijk toch wel de afstand. Als iemand, ik kom nou net van een bruidspaar die 50 jaar getrouwd zijn. Ja, dat gaat in die nieuwe gemeente niet meer gebeuren. Dat is niet te behappen voor de burgemeester in kwestie. Dat soort dingen, die gaan mensen missen. Of het carnaval vieren van... je kunt niet in alle kerkdorp carnaval gaan vieren. Dat bestaat niet, dus Nee. dat zal anders moeten. Nou goed, ik zie u zo meteen bij onze museumwand. Dan gaan we een souvenir wat u hebt meegebracht uit Zevenum erbij zetten. Dus dan zie ik u straks. Bedankt voor het gesprek. Graag gedaan. Dankjewel.